fijnste stukspel van je lijn. Dat is de kogel, dat is de kogel. We moeten ook afscheid nemen van Milan. Maar voordat we dat gaan doen, voordat ik het ga zeggen en anderen nu gaan zeggen, ga ik eerst iemand anders het belangrijk zeggen. En dat is de jeugdprins Sam de Nissen. Ja, dat is wel slecht van mij. Je hebt toch niet gans uit de kop kijken, dan kun je gewoon niet zo doen. Milan, voor dich is Loepie naar het moment aangebroken van de aftreden. Maar voordat het zo wie is, wil ik dich Gert bedanken voor een schoon seizoen, vol met leuke momenten en schone herinneringen. En die hebben veel intussen genoeg. Wilt ze nog samen op het tafel staan, die brandslang en oud gelijn? Dan heb ik gezien dat ze ik wel van een lekker glaasje brandbeer hield. Daarom dit cadeautje. Dat is weer een flesje bier, maar even terug nog eens denken aan deze schone team. Of samen boven op de Prinsenwagen, de grote auto. De Vlaamsen waren niet zo blij dat de jeugdprins op een wagen metging. Er wordt hebben veel genoten, kijk ons naar een straat. Het afgelopen seizoen hebben we als Dex vastgesnapt op bepaalde liedjes en samen een dansje gedaan. Om ook aan deze muzikale herinneringen vast te houden, heb ik voor dich nog een cadeautje. Milan, nu is het gedaan met cadeautjes krijgen. En rest me nog maar één ding te zeggen. Dankjewel voor een schone team. En ik zal het in ieder geval nooit vergeten. Milan, bedankt. Dankjewel Sam. Ja Milan, het zit er bijna op. We hebben gisteren een afscheidsfeestje bij dich toeschouwd en ik moet zeggen, dat was reuze gezellig. Zeker die shotjes en zo tussendoor. Daar hebben we ook informeel eigenlijk afscheid van de genomen. Dat is denk ik de zaak die gaan we hier te halen. Maar voor mij, en ik denk ook voor de raad achter mij, en eigenlijk alles wat met de kronkelleer te maken heeft en dich een beetje kent, dat we gewoon al die mooie van dich genoten. Je bent niet heel vaak komen ophouden. En ik moet zeggen, en als ik 5 minuten laat word, dan zal het van een telefoonprobleem zijn. Maar je was altijd stil op dit klaar. We hebben nog zelfs een prins gehad waarop we moesten wachten. Maar doe, stinkt altijd klaar. Er kwam aan die met een auto, hoefde nog niet op de klakson te houden of die komt zijn bloed op zich. In één woord, geweldig. Er was goed geroepen. En vervolgens, wie ze goed geroepen was, wordt natuurlijk gaat onwennig. Maar een week later deed ze hier de Polonaise met, deed ze overal met, ja, steeds gewoon in mijn nervens. En dat zeer ik. En al den tijd is het gewoon zichzelf gebleven. En dat vind ik weer geweldig. Maar dat prinsschap, dat heb ze niet alleen gedaan. We hebben die goed weten in bedwang te houden, we hebben die goed weten op te voeden, we hebben die voor alles geleerd gedaan. Maar sommige dingen kunnen we niet leren. Daar hebben ze de parlement voor. En ik zou Thijs willen vragen om John en Marlies naar boven te halen.
Ik weet niet wat dat is, maar kom eens een beetje naar voren. Zo ja. Dat jullie in de zaal ook kunnen zien dat hier de trotshouders zit van Prins Milan de Eerste. Beste Maurice, beste John, ik zag al informeel feestje gehad. Het wordt in één woord geweldig. We hebben kennis gemaakt vorig jaar in één woord geweldig. We hebben, als we gingen opholen, steek ik ook altijd voor het door. Maar wat veel belangrijker is, en dat weten jullie dan natuurlijk in de zaal, dat ook als we midden in de nacht of om 2 uur of om 3 uur toekomen, dat de man altijd klaar is. En dat de man dan nog stiekem in de bank zelfs te veel erop maakt en dat echt wie de prins naar binnen leert. En dan wordt het door verzorgd. In één woord, geweldig. John en Maurice, ja, ook voor je zit er nog op. Deels, want ondertussen is John lid geworden van de vereniging. Je gaat nog de papa-man-medaille doen. En die moet zich toch gewoon afnemen. En die willen voor ons met de medaille van de krankenleraar. Ik zou zeggen, Milan, doe de plicht en begin eerst met de man met het afdoen van de manmedaille van de krankenleraar. Dan wil ik ook vragen om de badmedaille van die pap af te doen en die bij ons in te leveren. Krankenleraar brengt goed! Morgen ik de medailles van de krankenleraar. En Milan wil ze eerst de medaille omdoen bij de man. Krankenleraar brengt goed! Dan mocht je ook vragen om de medaille van de krankenleraar om te doen bij pap. Krankenleraar brengt goed! Dan wil ik ook vragen om een bloemetje aan de mama aan te geven. Mag ik daarvoor een applaus voor John en Maurice Vesters. Kom hier, gewoon een stukje chauffeurs gewoon, maar uiteindelijk is het het woord. Ik wil je als iedereen danken wie vanavond hier is. Ik wil sowieso de Vlaamse Schoutvoorten en de uren, de andere zien van mij, mijn afscheid. Ja, veel verder hoor, met mijn afscheid. Zeker wil ik graag 2 man even boven hebben. Dat is Mark Wijten en die dame Tremers. Dat wil ik graag Dan ben ik dicht. Doe als adjudant officieel van de jeugdgrens. Ja, dat is ook voor mij.
als je dan niet speelt. Want ja, Mien had je dan niet, ja, wijs af. We hebben één keer gezien, toen een receptie met gewoon en één receptie is met geweest en daarna hebben we hem niet meer gezien. Toch belangrijk is ook, als we de CMO's Mien Schepter, staan er nog steeds Schepter vasthouden. Dat wil ik heel erg bedanken. Dat wil ik ook even ontzettend veel kunst. Nee, zo 80 minuten stops. En ja, ik ga het aanbieden. Want dat is ook, ja, we zijn toch eigenlijk nog samen doen we jeugdtrends, trends geweest. Ik vind dat samen moeten we horen. Dan wil ik ook een kleine week nodig. En dan wil ik het graag heel aanbieden. Normaal, ik moet zeggen gebeurd. Ken ik alleen helaas, ja, de beste nieuw met gehad. Ja, dan het Afrikaan. En ja, het is, toen was het behandeld wie de hoort, ja, ja, super seizoen door, ook met de hoort af van mij. En dan komt het natuurlijk. En ja, toen ging ik ook en toen mee kon schermen, want ja, toch met hem met Von, ja, dat is Frans ja. Dus dat maakt het heel stiekem, ja, want ja, waar je een controleer door in de straat wonen. En ook een van de vlagen zelf, als die gewoon kleed was. Als hij gaat zoeken, dan hangt er meteen een goed eraan, kijken wat aan de hand is. Maar hoe het bakken gebeurt, maar hangt er altijd met de maat wie. Ook, ja, dit mag ik even kijken. En ja, die deze blijft helemaal niet. Ik ga nog wel even. Mocht het zo willen worden. Noem het niet. Dadelijk. Ja, dat was qua beren, ik snap het wel. En dan wordt het geen vaak beren, dan wordt het vaak giepelen. Ja, helaas. Ja, toch heel erg dank Jan en Mark. Dat je ook heel veel gesteund toen we een foto gingen maken. Terwijl Jeroen zijn hoes stopte met een auto, heel sneaky keek waar Jeroen in hoes was. En ja, hij heeft één geluk, hij wordt niet hoes. Ja, snel in de auto sprong, snel doorgereden en ook dat het veilig bij water zag. Dat was eigenlijk. Ja, Milano. Ja, ik ken die bedankt, ja, dat is ook niet zin. Dan krijg je goed met zon. Maar ja, bij deze, heren, bedankt. Nou, dan doen we ook verder, maar even stiekem. Spelen. Ja, dan kom ik ook even bij de raad. Ik wil de raad hartstikke bedanken die ja, mij gesteund hebben en door het seizoen heen hebben gebracht, die me de moedsprak hebben geholpen hebben. En ja, de hele carnaval hebben we gewoon een grote feest hebben samen, gezellig gehad hebben. En ja, dat was gewoon af en toe een late doeltjes, maar ja, dat is met de carnavalsvereniging, maar dat maakt altijd laat met. En ja, samen kom ik even weer dicht. Ik heb de kerst al gehad, toen ik toest. Ik wil het ook heel graag bedanken. En ja, we hebben een heel groot seizoen gehad samen. Er zijn heel veel recepties geweest. Het was altijd iets groter bij.
Ja, wie deze, ja, nog dank. En ja, we hebben een super doen gehad. We hebben gelachen, we hebben gejaagd met z'n tweeën, maar en Joost, we hebben bejaard laten we staan met nemers. Ja, dus als we dat al zeggen, in de brandslang op de tafel, op de wagen, ja, wat niet mogelijk, maar ja, dat moet je het maken, toch niet doen, dit gebeurt. Ja, dat klopt, we hebben ook in de buurt het nieuws gezien, alleen Freddy en met die bijzongen. En ja, toen zat ik te wachten, samen met Brandeby, met z'n allen. Ja, met deze toch gewoon door een super nieuwe prins, ja, dat beste nu nog. Ja, ik vind dat inmiddels dat ik een nieuwe prins. Maak er een woord te doen, maak er gewoon een top van de nieuwe prins eigenlijk. En bedankt. Ja, en nu ga ik even verder. Ik wil sowieso de dansmelodies, de junior en senior even bedanken. Die ja, gewoon altijd met je recepties een geweldige dans neerzetten. Daar hebben we allemaal van genoten. Ja, en ja, Joyce, ja, gewoon met de training, die ja, samen met Sam zijn we één dag met zo'n trainen. Ja, daar wil ik niet veel woorden voor maken, maar het wordt gezellig. Nu wil ik, ik wou net al een klein beetje dacht, maar ik wil het zelf ook doen. Ik wil mijn oude man bedanken, mijn zus, mijn oma, mijn schoonbroer. Ja, die toch meer, ja, af en toe gewoon goed moesten doen en zo weg moest. Ja, moesten we ook aan kleden. Ja, dat is geen moeilijk, ik knoop het af op de hut, ja, ik heb geen hengel terug. Dus nog een extra hengel terug. Die wil ik graag bedanken. Ik heb een geweldig seizoen gehad, wordt kort maar krachtig, maar wordt gewoon super. Samen met oud Prinsen nog, wat energie is Kevin. Daar hebben we een heel goed seizoen met gehad, daar hebben we met gelachen. Altijd soms altijd overal wel veel aan voor muziek voor. Ik sprong overal goed. We worden gewoon een geweldige prins geweest. Ja, ik ook samen met Sam en Antoine hebben gefeest met elkaar. Kevin, bedankt. Ja. Nu ben ik eigenlijk niet met de vullen lullen, want ja, anders moet ik weer tikken. Ik wil ook Theo en Assen bedanken. Die is altijd dus al je instelling vangen of in het café met trouwens muziek als het goed vangen. We hebben dan nog met mogen poelen hebben met een klei aan, een bagger op, soms wel met een keuken hang. Tegen de jeugdprins, ja, jeugdprins ik, ja, het wordt moeilijk, maar we hebben gelachen met elkaar. Ja, met deze, ja jongens, alsnog bedankt. Ja, geweldig gedaan. Ja, nu wil ik als laatste een liedje doen. Dat is mijn allerlaatste keer. Ja, ik ken hem vaak genoeg douchen of nog kijken. Ik ken hem vaak genoeg douchen onder de douche. En heel veel mensen ken ik ook echt vergeten. Maar ja, hier komen we dan. Vastelovens is meer dan pas aan het plezier. Samen met de vriend en die conculeren 4 keer. Conculeren, Allah! Beste dan deze. Nee, vriend, conculeren, morgen even aandacht. Want vandaag gaat speciaals doen. Ik wil vragen, de jullie die zitten om te gaan staan. En je hebt allemaal een mobiele telefoon en daar zit een lampje in. Als je allemaal dat lampje eens wilt aanmaken, ook achter in de zaal. De vriend van de Vlarissen. Kijk. Goed, ook daarachter in deze manslu, dat de lampjes aangaan. Klaar. Goed. Dan moet een beetje ego's van het kluit, dan gaan we luceren. Milan, we hebben die gisteren
een aandenking gegeven, een herinnering in het soort van een bronzen beeld. Nu, vandaag, geconfronteerd met de kroonkaleren en de Luc in de zaal, die nog een herinnering geven. En ik zou zeggen, Luc, door de denk. Was vergroet, hij vertrokken en zoveel van plan, maar het bronsje bleef wrokken, nog in het verstand toch niet van. Al die jaren was ik nergens toes. Het is moeilijk geweest, breng mich maar naar huis. Voor het zie je gewoon vast geloven is ontstaan, hier ben ik geboren, gelukkig geworden. Ik kom weer, maar kom nog al niet weer. Terug naar het stadje van plezier. Misschien als ik hem blijf verwachten, dat een heel op de terugweg kan zien. Al die jaren was ik nergens toes. Het is goed geweest, breng mich maar naar huis. Door ons nooit zie je gewoon, vast geloven is ons nog. Vast geloven is ontstaan, hier ben ik geboren, gelukkig geworden. Door ons nooit zie ik om, vast geloven is ontstaan, hier ben ik geboren, gelukkig geworden. Ik kom weer, maar kom nog al niet weer. Terug naar het stadje van, terug naar het stadje van, terug naar het stadje van plezier. Let's be the nation. Milan, ik zet hem gelijk op. Ik wil de voorzitter gaan vragen om naar voren te komen en die gewoon van alle hoogwaardigheidsbedingen. Maar ik zou zeggen, voorzitter, we beginnen met zijn stuk. Maak er even weg, goed! Dan wil ik de voorzitter vragen om omhoog de keer af te doen. Als
lopende sneeuw, dat alleen was en plezier. Het beste knap, die dat zit in de laag. Nooit steekt in het bandje, zoeken we steeds op het staan. Eens gezind. Dan wil ik vragen de voorzitter om de zitting af te doen. Dan wil ik de voorzitter volgen op zijn scepter en de functie. En voorzitter als laatste om het pakken te doen. Zie er nog in de tron, lijkt dat de grenzen zon. Voor het oosten is licht, toen ze het samen in licht. Aan ons lijmen, doorheen, en op de vleugel met meteen. Als de morgen maakt heen, we samen en doorheen. Wie steekt vloeit? Milan Visser! Vooral de dingen gaan maken. En ik wil de voorzitter vragen om de medaille van de grondrijk om te doen. Ja, Milan, als gewone burgerzinde. Ja, zit het best goed heel lange minst, maar toch, het is nog steeds hetzelfde gebleven. Ja, ik neem aan dat ze nog steeds weer Gert wil kopen. Voor €1,11. Dan wil ik de penningmeester even deze kant moeten hebben. Die dit voor dich gaat regelen. Ik weet niet wat scheelt, of ik weet niet of de microfoon is hebben. Erik, ik heb op heb ik een bank aan gekregen. Nou, gewoon het einde, dat worden er 2. En ik heb een proef gemaakt, ik heb die voor de hoedzorg. En zo alweer zelf doet. Ja, dan weet ik niet, of het een goeie is. Ja, anders heb ik nog een hele leuke verrassing. Dan mocht een douche, geen woorden gekomen is, maar ik weet niet of Milo nog gevonden heeft, als het weg gaat. Dan mocht de Milo eigenlijk in de bocht zien kijken of ergens anders. Ik weet niet, worden alle spullen neergelegd onder de bank. Maar ik hoop dat het goeie is, anders mocht ik natuurlijk. Ik doe er €1,11, maar er zit wel €1,11 in. Maar ik weet niet, hoe dicht het mag, dus alles is goed dicht, dus als we een toets goed kijken, dan zit er goeie is. Anders mag het natuurlijk toets. Het schoonste stukje van je leven, dat is de kool, dat is de kool.